Bye.
na mabele pona nzambo yo. Rezoni netinda kayola na mabele pona nzambo yo. Yes oyo. Amen. Rezoni netinda kayola na mabele pona nzambo yo. Hallelujah. Tolingi toyeba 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 asala nini bona yo asala nini bona yo nini mama lo asala bona yo asala nini bona asala nini bona yo asala nini bona nini malo asala bona asala nini bona asala nini bona yo asala nini lelo bedele kumatawa Yesu boto baba lelo bedele kumatawa Yesu boto baba lelo bedele kumatawa Yesu boto baba lelo bedele kumatawa Yesu boto tobola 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 Yesu tobola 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 Yesu tobola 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 Yesu Amen, amen. Amen. Oh, amen, amen. Amen. Suzana muito mais pambo na mão. Is er iemand gezegend vandaag? Suzana muito mais pambo na mão. Amen. Gezegend vandaag. Evangelist, we hebben zo tellement licolo. De evangelist heeft ons zo omhoog genomen. Hij heeft ons zo omhoog genomen. Hij zei er sommige dingen niet in Jeruzalem. Ook niet op de berg. Maar in de geest. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Ik zat geconcentreerd. En ik zei, het is niet in Colon, Pilar. Het is ook niet bij de Rochelle. Ook niet bij de leger van de Heer. Maar in de geest. Het is geen biografie. Alles wat is gekomen. We moeten begrijpen dat het werk wat we doen van de geest is. Amen. Ik heb het allemaal niet gehoord. Er zijn sommige dingen heilig. Je zou het niet kunnen bouwen. Hij wil de prediker aankondigen. En sommige dingen zo geheilig. Om naar binnen te kunnen komen. Zou je voeten moeten wassen. Zou je handen moeten wassen. Amen. Amen. Wees dan niet gehaast voor de zalving. Voeten. Wat is je handen? Wees nou vrijgekocht. Amen. Bent u vrijgekocht? Een dag sprak ik in Groningen. Alles wat leeft, de Heer moet prijzen. De Heer moet loven. Maar de aanbidding. Het is niet voor iedereen die leeft. Alles wat leeft moet zingen. Maar de aanbidding moet je vrijgekocht zijn. Amen. Je bent vrijgekocht, maar wat is je voeten? Was je handen. Amen. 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 Wat wij hier doen is te serieus. God kijkt met een serieuze blik naar de kerken. God kijkt naar zijn volk met een serieuze blik. Amen. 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 We kunnen springen. We kunnen dansen. Maar we moeten begrijpen dat de aanbidding van God is. Het is serieus. Als u uw leven nog niet aan Jezus heeft gegeven, is het nog niet te laat. De aanbidding, de centraal daarvan is Christus. Je kan alles hebben, maar Jezus. Wij willen nu de mond horen spreken. Ze hebben ons gelaten van de...
Opstaan om de man van God te ontvangen. We willen de dienaar van God ontvangen. Je moet nou horen dus de lied van die de profeten wakker maken. Réalisez déjà combien Nzamba bien. Réalisez hoe goed God is. Réalisez combien Nzamba là où on a Réalisez hoe goed God is voor ons. Réalisez combien a invité Bisson à Poko Lelo. Réalisez hoe hij ons heeft uitgenodigd deze avond. Réalisez combien a même Bisson prêt à l'obé la Bisson. Réalisez hoeveel hij heeft meegebracht om tot ons te spreken. Wanneer hij hem aanbidden doet hij ons. Wanneer hij tot ons spreekt geeft het ons kracht. Wees blij om tot God dat God tot je spreekt want je bent in zijn omgeving. Alléluia. Tes bienfaits sont trop grands. Au fond de mon âme je fais appel à l'homme de Dieu. Dans ce rythme d'adoration, pendant que nous approchons devant le trône de Dieu, je fais appel à l'homme de Dieu. Le prophète Seigneur, donne-moi la forme qui fait toutes choses dans ton temps. Encore une fois, comme l'argile, comme l'argile devant les portes. Donne-moi la forme qui te plaît. Donne-moi la forme qui te plaît. Fais toutes choses dans ton temps. Je serai toujours confiant. Seigneur, observe mes voies. Donne-moi prêter ta croix. Je voudrais habiter chez toi. Ma vie, Seigneur, que ma vie soit d'une éclat. Le parfum pour toi, Seigneur. Ma vie soit d'une éclat. Le parfum de mon cœur. Devant toi, je me réponds. Fais de moi ce que tu voudras. Devant toi, je me réponds. Fais de moi ce que tu voudras. Dis-moi, Seigneur. Le mal est vraiment en Zambé. Le mal est le corps archi. Ça n'a pas quoi potier. Donne-moi, Seigneur, la forme que tu veux ce soir. Seigneur, donne-moi la forme que tu veux ce soir. Oui, Seigneur, donne-moi la forme que tu veux ce soir. Ma sombra y est ma sotte. Libro chata, marema. Devant toi, je me réponds. Fais de moi ce que tu veux. Devant toi, je me réponds. Fais de moi ce que tu veux. Dieu Seigneur, le banaye. Le banaye, quand va sentir l'instrument dans le bête. Dieu va nous le bananzambe parce que l'esprit
Shema Sobra. Sobra, Shema Sobre, Labre ma Sobra, Sata Baba. L'esprit des adorateurs se réveille maintenant. Oh, ma Sobre, Shabra, Sobra, Reba, Shata, ma Sobre. Labro, Sata, ma Reba. So, Kelingio, Yahweh, Sopera, Amafuta. So, Kelingio, Yahweh, Fungolanga miso, Namonae. So, Kelingio, Yahweh, Pakolanga mafuta. Yahweh, so, Kelingio, Yahweh, Fungolanga matoi na yokai. So kelingio Yahweh, Pakolanga mafuta. Oh Yahweh, so kelingio Yahweh, Fungolanga miso na monai. So kelingio Yahweh, Pakolanga mafuta. Oh Yahweh, so kelingio Yahweh, Fungola matoi na yokai. So kelingio Yahweh, Pakolanga mafuta. Comme il te plaît, Seigneur. Oh moi Jésus. S'il te plaît, Saint-Esprit, ouvre-moi les oreilles. S'il te plaît, Saint-Esprit, ouvre-moi les yeux. S'il te plaît. Et que l'huile fraîche coule. Et que l'onction de Dieu soit répandue dans ces lieux. Et que l'atmosphère prophétique règne dans cet endroit. Et que l'esprit prophétique soit dans ces lieux. Et que l'atmosphère prophétique puisse monter dans ces lieux. Et que l'onction prophétique puisse affecter dans ces lieux. Et que l'onction prophétique puisse naviguer dans ces lieux. Amen, amen. Amen, amen. J'ai béni Dieu. Ik zegen God Pour son amour, voor zijn liefde, pour sa grâce, voor zijn genade, pour sa bonté. voor zijn schoonheid. Et lui qui a accepté que je sois dans ces lieux. Hij heeft geaccepteerd dat ik op deze plek kan zijn. Foi ben, nazana besoin na yo. Non, to sila ni na yo te. We zijn nog niet klaar. Tozano tina suka. Tot aan het einde heb ik je nodig. Mama basakoli. De geest is profeten. Ilingageza la motiver na nzembo. Houd ervan om gemotiveerd te Je bénis Dieu Ik zegen pour God cet après-midi. voor deze middag. L'homme de Dieu, Maar van God, le visionnaire de Samuel Donga Ministry, visionair van Samandela Ministries, le pasteur Sami, Pastor Sami. que Dieu vous bénisse pour l'invitation. God je zegent voor de uitnodiging. Pour moi, Samuel Donga Ministry, Voor mij is Samandela ce n'est Ministries pas une invitation, niet een uitnodiging, mais c'est ma maison. maar het is mijn huis. Parce que nous sommes parmi les premiers pionniers Want we zijn een van de eerste pionnen dans ce travail. in dit werk. Et nous bénissons Dieu parce que ça continue. Zegen en uitnodiging gaat Amen, voor. amen. Amen. Et je bénis aussi
les hommes de Dieu ainsi que les servantes et serviteurs de Dieu qui travaillent ensemble avec lui. J'ai béni la présence des éminents hommes de Dieu, les aînés dans le ministère, les papas dans le ministère, les frères dans le ministère. Que le Seigneur vous bénisse. Et merci à vous aussi parce que vous êtes là. Vous avez répondu à l'invitation. Que Dieu vous bénisse. Amen, amen. Nous avons été bénis durant toute cette semaine. Depuis le lundi, nous étions ici. Dieu nous a vraiment bénis sur ce thème. Lorsque un adorateur prie. Et hier, nous étions ici. L'évangéliste est passé pour prêcher. Lorsqu'il a donné le verset, c'est tout à fait ce que je devais prêcher. J'ai dit Seigneur. Et tout en cours de route, lorsqu'on était en train de rentrer avec l'évangéliste Herbert, on parlait ensemble hier le soir. Il me dit aussi, prophète, moi je vais prêcher. Dans Jean 4. Johannes 4. Nabi bokana inga toni. Hebben jullie tot mij geblukt zijn? Wana ja panziam. Die heeft Johannes al. Yosi go lingo sili sango. En jij wil weer eigenlijk. Finalement wat ik elangani. Wat is de einde? Wat? Mais j'aime l'esprit des prophètes. Maar ik hou van de geest des profeten. Alléluia. Amen. J'aime l'esprit des prophètes. Ik hou van de geest des profeten. Avant permettre mutu mo alobela likambwa. Ik kan toestaan dat iemand over simba awa. Een ander mais na katikati. Maar in de midden. Article espace. Zal hij ruimte over. Là où l'esprit prophétique nabi. De profeet. Là où l'esprit prophétique peut s'exprimer. Maar de profeet geest zich kan uiten. Et je crois par la grâce de Dieu. Dans le même verset. In dezelfde vers. L'esprit prophétique. De profetische va nous geest. faire naviguer dans la pensée de Dieu. Zal ons navigeren in de gedachten van. Alléluia. Alléluia. Amen. Amazon. Tu peux me sapapo s'il te plaît. Appelle ma mouké. À travailler l'évangéliste pendant une heure. À l'India sur la bouche. Amen. Amen, amen, amen. Ok, le thème de mon message cet après-midi est les vrais adorateurs. On vient nous prêcher aussi des vrais adorateurs. Mais moi aussi je suis dans le même thème. Et je reste aussi dans le même verset. Pourquoi les vrais adorateurs? Parce que la Bible dit, l'heure vient. Et elle est déjà là. Cette terre-là est déjà accomplie. Ce moment-là est déjà prêt pour les vrais adorateurs. Ceux qui adorent Dieu l'adoreront en esprit et en vérité. C'est pourquoi je voulais parler de ce terme. Les vrais adorateurs. Quand est-ce qu'on peut être vrai adorateur? Comment est-ce qu'on peut être vrai adorateur? Et qui est un vrai adorateur? Celui qui peut adorer Dieu en esprit et en vérité. Jean chapitre 4. Jean chapitre 4. Johannes hoofdstuk 4. La Bible dit. De Bijbel verklaart. Comme il devait passer par la Samarie, il arriva dans une ville de Samarie. Jean chapitre 4, verset, je commence à partir du verset 4. Hoofdstuk 4, vers 4. Comme il fallait qu'il passât par la Samarie, il arriva dans une ville de Samarie nommée Sichar, près des champs que Jacob avait donnés à Joseph son fils. Là se trouvait le puits de Jacob. Jésus, fatigué du voyage, était assis au bord du puits. C'était environ la 6e heure. Une femme de Samarie vint puiser de l'eau. Jésus lui dit, donne-moi à boire. Car ses disciples étaient allés à la ville pour acheter des vivres. Dans cette version, on dit, les disciples étaient allés dans la ville. Mais en réalité, Jésus a envoyé les disciples dans la ville. In deze vers zeggen ze de discipelen die kwamen, maar in de realiteit is het, Jezus stuurde de discipelen naar de stad. La femme samaritaine lui dit, comment toi qui es juif, me demandes-tu à boire, à moi qui suis une femme samaritaine?
Les Juifs, en effet, n'ont pas de relation avec les Samaritains. Jésus lui répondit, si tu connaissais les dons de Dieu, et qui est celui qui te dit, donne-moi à boire, tu lui aurais toi-même demandé à boire, et il t'aurait donné de l'eau vive. Seigneur lui dit, la femme, tu n'as rien pour puiser, et le puits est profond. D'où aurais-tu donc cette eau vive? Es-tu plus grand que notre père Jacob, qui nous a donné ce puits, et qui en a bu lui-même ainsi que ses fils et ses troupeaux? Jésus lui répondit, quiconque boit cette eau aura encore soif. Mais celui qui boira de l'eau que lui donnera n'aurait jamais soif, et l'eau que je lui donnerai deviendra en lui une source d'eau qui jaillira jusqu'à la vie éternelle. La femme lui dit, Seigneur, donne-moi cette eau, afin que je n'ai plus soif et que je ne vienne plus puiser ici. Va, lui dit Jésus, appelle ton mari et viens ici. La femme répondit, je n'ai point de mari. Jésus lui dit, tu as eu raison de dire, je n'ai point de mari. Car tu as eu 5 maris et celui que tu as maintenant n'est pas ton mari. En cela tu dis vrai. Seigneur, lui dit la femme, je vois que tu es prophète. Nos pères ont adoré sur cette montagne et vous dites, vous, que le lieu où il faut adorer est à Jérusalem. Femme, lui dit Jésus, crois-moi, l'heure vient et ce ne sera ni sur cette montagne, ni à Jérusalem que vous adorerez le Père. Mais vous adorez ce que vous ne connaissez pas. Nous adorons ce que nous connaissons, car le salut vient de Juifs. Mais l'heure vient et elle est déjà venue, où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Car ce sont là les adorateurs que le Père demande. Dieu est esprit et il faut que ceux qui l'adorent en esprit et en vérité. La femme lui dit, je sais que le Messie doit venir, celui qu'on appelle Christ. Quand il sera venu, il nous annoncera toutes choses. Jésus lui dit, je le suis moi qui te parle. Là-dessus, les disciples arrivèrent, qui furent étonnés de ce qu'il parlait avec une femme, toutefois aucun ne dit. Que demandes-tu? Ou de quoi parles-tu avec elle? Alors la femme, ayant laissé sa cruche, s'en alla dans la ville et dit aux gens, venez voir un homme qui m'a dit tout ce que je fais, ne serait-ce point le Christ? Il sortit de la ville et il vint vers lui. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. C'est un long texte. Dit was een lange tekst. La Bible dit, De Bijbel vergelijkt. la Bible nous parle d'une histoire. De Bijbel vertelt ons over een verhaal. La Bible dit Jésus-Christ qui devait passer par la Samarie. De Bijbel zegt over Jezus die door Samaria moest Il gaan. était tellement fatigué. Hij was erg moe. Il était vraiment fatigué. Hij was echt erg moe. Et il avait soif. En hij had dorst. Et la Bible dit, De Bijbel dans sa verklaart. soif, In zijn dorst il est allé se poser sur une puits. ging hij zitten naast een put. Et en un moment, En op een bepaalde dans le moment, même puits, op hetzelfde va put, arriver une femme arriveerde een pour vrouw puiser de l'eau. om water te putten. Et dans ce texte, En in deze il y a tekst 3 parties. zijn er 3 delen. Il y a l'introduction, Er is een introductie, il y a le développement er is een et il y a la uitbreiding conclusion. en er is een conclusie. Dans l'introduction, In de introductie il y a un demande de l'eau. is er een vraag naar water. Mais ce n'est pas le développement. Maar het is niet de uitbreiding. Parce que le développement, c'est le corps. Want de uitbreiding is het lichaam. Et la conclusion, c'est ce qui devait se sortir de ce corps. En de conclusie is hetgene wat uit het lichaam moest komen. Dans le développement, c'est juste une introduction. Dus uit de uitbreiding, Pardon. de C'est juste une introductie entrée. is alleen maar een entree, een Et toegang. dans l'entrée de Jésus avec cette femme, En in het entree van Jezus met deze La vrouw, Bible dit, Jésus de va Bijbel demander de l'eau. verklaart, hij vroeg water aan deze vrouw. et Jésus dira, En Jezus zeide, donne-moi à boire. geef mij wat te drinken. Cette femme dira, En deze vrouw die zei, qu'y a-t-il entre toi et moi? wat heb jij en ik met elkaar te maken? Nous, les Samaritains et les Wij Juifs, en Samaritanen, on ne s'attend pas. wij gaan niet met elkaar. Alléluia. Halleluja. Et dans leur parcours, En in haar wandel, dans leur discussion, in haar discussie, in haar gesprek, ce qui m'a touché dans ce texte, wat me erg raakt in deze tekst. c'est comme s'il y avait des miouets qui se parlaient. En het lijkt net alsof er waren net alsof 2 mensen die niet praten met elkaar aan het communiceren waren. Moko akandi na lisolo apesanga mai. De ander zegt van geef mij water. Mais tout au long ya lisolo na bango. Maar gedurende hun verhaal Mosusu aye koloba. zegt de ander, Kende kobenga mobali na yo. ga je man roepen voor mij. Mais qu'est-ce qu'il y a à voir entre l'eau Wat heeft het water te na maken mobali? met de man? Alléluia. Halleluja. On dirait bato ba se comprendre. Net alsof 2 mensen die elkaar On ontmoeten. va na ville à En ze Samarie. komen zitten in Samaria.
ne connaissaient pas les manières de servir les dieux du pays. Zij weten niet hoe zij moeten doen met de goden van het binnenland. Et il envoyait contre elles des lions qui les font mourir. En daarom hadden ze een leeuw gestuurd, de leeuw had hen gedood. Als jij afgoden op het einde, dan zullen ze leeuwen voor je sturen, die zullen je opeten. Parce qu'ils ne connaissaient pas la manière de servir les dieux du pays. Ook bij hun zijn er allemaal handelingen. Ze hebben bepaalde manieren. Oh, neem een witte ei. Oh, zet even onder je bed. En dan gaat hij hier bij je blijven. Oh, ga. En elke avond om 12 uur. Dan gaat het plassen. En dan zou je... Het zijn bepaalde handelingen, manieren. Le roi d'Assyrie donna cet ordre: faites aller l'un des prêtres que vous avez amenés de la captivité, qu'il parte pour y établir et qu'il leur enseigne la manière de servir les dieux du pays. En hij moest gaan bouwen die goden. En hij moest u laten zien hoe het werd gedaan. Het eerste afgoed. Les gens de Babylone firent Scott Benot. Het eerste god van deze vrouw. De Bijbel zegt. Zijn naam was Scott Benot. Scott Benot, wat is die? Het is een god. Hij was net een zeemermin. Het was een god. En die stuurde mensen om als hoerderes te gaan. En Jezus tegen deze vrouw. Als we deze situatie niet handelen. Als we deze situatie niet behandelen. En dan kan je geen aanbidder worden. Luister naar mij, kijk. Als je een aanbidder wordt zijn. Als je werkt aanbidder wordt zijn. Dan moet je aan de hoerderes zijn. Je kan tegen mij zeggen, ik ben geen hoerderes. Tu peux être l'adoratrice. En ik ben een aanbidder. Tu penses que c'est mieux que En jij denkt dat je naar alle kerken gaat. En jij bent een spirituele prostituee. En je noemt dus jouw aanbidder. Dat is geen aanbidder. En dat is geen aanbidder. En een ware aanbidder is geen spirituele prostituee. Ja, één persoon. Je hebt 10 vaders, spirituele vaders. Die is mijn spirituele vader. Dat is mijn spirituele vader. Daddy. Wie zijn allemaal je vaders? Prostituée spirituelle. Spirituele spiritueel. Enseignement. Oh, je hoort daar onderwijzing, je gaat snel. En je hoort daar, vermanning, je gaat snel. Maar eindelijk, waar ben je? Les pasteurs ont des problèmes à l'église. Vandaag hebben de pastoren problemen. Ze weten niet wie is lid, en wie is geen lid. Tout le monde devient prostitué. Iedereen is een prostituee geworden. Épouse à la vraie adoratrice. Om een ware aanbidder te zijn. Christ Seigneur a traité problème. Christus moet die zaak behandelen. Tu dois sortir de la Je prostitution. zou moeten weggaan uit die Tu prostituee. dois avoir un endroit. Je moet een plek hebben, een Tu dois avoir locatie. un lieu. Je moet een plek hebben. Alléluia. Halleluja. Bibelobi. De Bijbel verklaart. Ce jour-là, En op die dag daar, Christ leur dira, Christus zei tegen haar, allez ga, dans un endroit. ga naar een plek. Mettez-vous là-bas. En ga daarheen. Attendez. En wacht. Lorsque l'esprit descendra, Wanneer de geest zal c'est comme ça neerdalen. que vous En zo sortirez. dan zal jullie naar buiten gaan. Je suis comme Bimabi. En jij gaat. Non, non, qu'est-ce qu'on a En je dit? bent dus daarheen. Maar je begint dan weg te gaan. Prostituée. Prostituee. Alléluia. Halleluja. Je vois dans les dieux de Scott. Amen. Amen. Yes, on a traité problème. Jezus zegt, als we deze probleem niet behandelen, Tous en un problème. zullen wij een probleem hebben. Les gens ne sont plus assis à l'église. Mensen zijn niet meer zittend in de kerk. Il y a longtemps qu'on priait les premiers jours de ça qui n'en Dus daarom toen rencontrent. we aan het bidden waren, de eerste Dieu dag m'a die dit. waren. God zei tegen mij, Tu vas prêcher. je zal Il y a spreken. des problèmes dans ce pays. Maar het probleem in dit C'est un land, problème de cœur. het is een probleem van de harten. Les gens viennent à l'église. Mensen komen naar de kerk, Mais mon thème en a maar hun harten, Les gens ils parlent d'église. het is buiten de kerk. Les gens s'approchent de moi. Mensen komen Mais naar mon tot thème en a mij, maar hun harten is ver van mij. Et Dieu veut que ces En problèmes God soient wil dat traités. deze probleem wordt behandeld. Et première solution, En het eerste solutie, le Seigneur donne la we prostitution. moeten die prostituee weghalen. Alléluia. Halleluja. Les résultats par rapport à la demande, même c'est pas une De resultaten met de vraag die we Ils ont hebben des naar peines God à changement avec is Christ. afhankelijk, niet afhankelijk van de Et des vraag die peines à we bateau, hebben. à ça, Maar het is niet afhankelijk van de mensen die
relation. Maar het is een relatie. Het gaat om de harten. Het is om te praten met de Vader. Amen. Alléluia. Continuez, papa. Deuxième, les gens de Christ, fit Nergal. Nergal. De tweede God was Nergal. Vous savez Nergal azanai? Weet je wie Nergal is? Azan Nzambe moko. Is een God. O azalaki Nzambe ba héros. Hij was de God van de helden. Ya bato ka balonga. Van de helden. Ya bato baza na place moko boy. Van een persoon die een bepaalde Ya hoogte bato heeft. sengeli ba sanzola kaka. Een persoon die alleen maar Ya opgeheven bato moet sengeli worden. ba kumisaka. Een persoon die alleen maar opgeheven Ya moet wana ni worden. Nergal. En dat was L'église aujourd'hui. de kerk van vandaag. Bakoma na ba héros na bango. Hebben hun eigen helden. Yango moye relation za malamu na Nzambe za. En daarom kan de relatie niet goed Aza na zijn. bonne relation na pasteur. Hij heeft een goede relatie met de Aza na pastor. bonne relation na mama pasteur. Hij heeft een goede relatie Mais met sa de pastor. relation avec Dieu za Maar met mokulu. God geen goede Bien aimé, on relatie. cause la relation na pasteur Je ça. kan een goede relatie On cause la relation na pasteur Je mille. kan een goede Mais relatie lorsque met la relation de avec pastor. Dieu. Wanneer het God geen Non, relatie nous sommes ici à côté. en je nog niet On teruggebracht s'en in de relaté. relatie. On connaît musique à Dieu. Quand c'est que Dieu entend de nous. C'est la relation. Het is een relatie hebben van onszelf met God zelf. Dieu God doit être notre héros. moet onze held zijn. Dieu God doit être notre priorité. hij moet onze prioriteit zijn. Amen. Yango moni se passer à côté na fête. Daarom wanneer de paas binnenkomt in een feest. Ovandi kimia. Je zit rustig. Wana Nzambe Nzambe ka. Alleen maar kerkelijk. Ntango pasteur aobima. En wanneer de pastor weggaat, dan begin je. Alléluia. La pasteur va dire aux alaka mon pagano. Dus wanneer ben je een heilige, ben je voor God. Amen. Pasteur akoma héros na yo. De pastor is jouw held Soki geworden. nsonzo banga lisumu. Als hij er is, dan ben je Naosa lisumu te mpona pasteur. geen zonde om een pastor. Naosa lisumu te mpona évangéliste. Naosa lisumu te mpona prophète. Mais nazobanga Nzambe. Parce que mon identité est cachée. Het is voor iedereen. De Bijbel verklaart. Toen hij ontvangen had Christus. En hij is niet geboren van het vlees. Niet van het bloed. Maar hij is geboren uit God. Hij is geboren van de identiteit. Die weer hetzelfde is van God. Amen. Nakoza na comportement te. Ik kan geen karakter hebben, een Malamu houding. kata on aan l'église. Een houding wanneer ik in de kerk ben. Nakoza lolenga malamu Ik kan niet kata. alleen maar een goede houding hebben Soki namoni sœur en Christ wana. wanneer ik die zuster zie. Identité oza na on église. De identiteit die je hebt in de Yango kerk. oza na ona Dat mosala. moet je hebben op je werk. Yango oza na ona Dat moet je hebben in je huis. Yango oza na ba Dat relation. moet je hebben met alle relaties die je hebt. Met iedereen. La Bible dit, De Bijbel verklaart. on ne se moque pas de Dieu. Je lacht God niet uit. C'est quel Je nom spot aura niet met semé. God. Wat de persoon zaait, Il le moissonnera. zal ik zijn oogsten. So ozo seme hypocrisie. Als jij hypocrietheid Ozo zaait batama. en je bent verborgen Kom, kom, verborgen, Saba, hero na yo. en je hebt andere mensen jouw held gemaakt. Yeba mokolo moko. Weet op één dag, Nzambe abimiso na pole. God die gaat je verlichten. Wat dan Voor de is ogen van iedereen om jou te laten Quel zien. feu. Dat de Vader, Seul héros. de enige held, Eza Yesu is Masiya. Jezus Messia. Alléluia. Halleluja. Cette femme, Deze vrouw, azwaki mibali. ze had mannen. Akomisa bamba héros na En ze ye. had van hun helden Et gemaakt. nous allons comprendre que dans ce texte, We moeten één ding begrijpen bij deze tekst. cette femme azalaki na problème moko ya sentiment tellement makasi. Deze vrouw had een gevoelige, Azali na problème sentimentele moko probleem. relationnel ya makasi penza. Ze had een heilige probleem met Yango banda osala sentimentals. ka changera. En dat maakte voor haar dat zij elke keer een andere vent had. Alobi nakomi si oyo héros na ngai. En ze zei van, ik maak voor jou mijn held. Mais na suka nango. Maar op het einde, Na suka nango. Azwi déception. heeft zij een teleurstelling ontvangen. Yango so nga prophète na décevoir yo. En daarom ik profeet als ik jou teleurstel. Okama no te. Verbaas je niet. Naza faux héros. Ik ben een valse held. Vrai héros. Een werkelijke C'est held. Christ. Dat is Christus. Amen. On a longo na église yango. Oh, ik ga weg van die kerk. Na ye pasteur penza kutu. Oh, hij en die pastor ook. Pasteur makambo. En hij, die pastor in de handelingen ook. Na ye penza. Hij. Omati kutu na bis. Je gaat zelf de bus op. Chauffeur a saisi En de chauffeur die maakt een ongeluk. Mon kita na biso matara bis. Maar je gaat naar de bus, maar je gaat nog Maar steeds zo zelf gaan de we bus passeren, in. we gaan naar En dan zegt die kennen de paas, zeg ik ga Longo naar die longo na yo kerk. kene. Ga maar, ga die kerk, ga weg. Pasteur aza héros na yo De te. pastor is jouw held. Quand tu viens à l'église, tu ne Wanneer viens je pas pour komt le naar de kerk, pasteur. kom je niet voor de pastor. C'est pourquoi tu ne peux pas adorer En Dieu. daarom kan je God niet aanbidden. Chaque fois adorer Nzambe. Want elke keer dat je Lui, God nous a fixé aanbidt, vers le jouw pasteur. ogen zijn alleen maar gericht Mais op c'est de que Dieu attend de nous. pastor. Maar wat God verwacht van Que ons, nos yeux soient is fixés dat vers onze lui. ogen Et gericht la zijn Bible en dit, gefixeerd op lorsque hem. nos yeux sont Wanneer fixés onze vers lui. ogen gefixeerd zijn op God. Et c'est comme ça. En dan On est zo rempli de joie. dat wij worden vervuld met vreugde. Alléluia. Halleluja.
Wie is jouw held? Wanneer je zit naast en je bent aan het bidden, je bent aan het aanbidden. En wanneer die persoon er niet is, en hij wil niet eens naar de kerk komen. En de volgende zondag kom je ook niet naar de kerk. Je komt alleen maar naar de kerk omdat die persoon er is. En omdat die persoon jou heeft gebracht. En daarom kom je naar de kerk. Kijk, luister, dat mensen je brengen naar de kerk. Maar hecht je niet aan die persoon. Hecht je aan die persoon. Voor wie je bent gevraagd. Jezus zegt, ga en neem die lamp voor mij. En ze hadden die lamp voor hem genomen, die geit. En die had de bevrijding ontvangen. En de plaats dat hij met de discipelen was, maar bleef hij bij Jezus. En de Bijbel zegt, toen hij bij Jezus was, hebben ze een kleed voor je gezet. Ze zullen alleen maar kleed voor je neerleggen als jij je hecht aan Christus. Ze zullen alleen maar kleed voor je neerleggen als jij je hecht aan Christus. Oh nee, ik ga pastor Sammy niet laten. En ik zal alleen maar bij hem blijven. Blijf. Wanneer hij naar links gaat, dan zullen we samen gaan. Maar hecht je aan Christus. Daarom toen ik dit zei, ik wil tegen de pastor zeggen. Ik wil dit zeggen tegen jou. Heel veel mensen hebben jouw relatie met pastor Jarry verkeerd verteld. Jouw hechting aan hem heeft heel veel mensen zonder bok laten vallen. Maar ik wil het zeggen voor de hele kerk. Deze zuster die jullie zien, haar hechting aan de pastor. Het is haar hart die ze houdt zoveel van God. Ze houdt zoveel van God. En dat ze zeggen voor hem naar God. Via deze man van God. En dat is de hechting. Het is niet om jou op een bepaald mee te brengen. En toen zij het begrepen, de God die jou verroepen. En toen wat ze van God houden, daarom is hij gerecht. Maar de mensen, die vertalen deze dingen verkeerd. En daarom God vandaag, hij wil getuigen van jouw bediening. Het gaat beginnen met een andere dimensie te krijgen. Daarom God. Hij gaat zich hechten. Hij gaat heel erg achtervolgen naar jouw huwelijk. Want jouw huwelijk is de sleutel van de uitbreiding van jouw bediening. Die erkennen genade van God op jouw leven. Ze kunnen niet grijpen. Omdat je daar bent, omdat je jezelf bevindt alleen. En daar de God die er ook heeft gesproken met jou. Hij heeft jou geroepen in de bediening. Hij heeft gezegd dat hij is aangekomen. Hij heeft te volgen. Met de mannen komen in jouw leven. Om de genade van die Heer te zijn in jouw leven. En dat niet wij. En ze niet gaan in virgen. En ze zal gebeuren. En zo spreekt de Heer. Amen. Amen. Alléluia. Continuez nos papa. Voici les gens de Hamad firent Ashima. De derde wordt genoemd Ashima. Deze vrouw had een andere. En de andere man werd genoemd Ashima. Ashima is de god van. Het is een god van schuldgevoel. Wanneer jij wordt knieën en dan begint hij je te herhalen. Weet je niet. En dat je een bots hebt geprobeerd. Weet jij niet. Je bent in zonde gevallen. Weet jij niet. Je hebt drugs verkocht. Weet jij niet. Je hebt gedood. Weet jij niet. Weet je niet. Weet je niet. En dat is Ashima. Maar laat me ons dit vertellen. Wanneer je een vader jij hebt geen probleem over de relatie. Ashima. Jij bent op je knieën en je bent gezegd, geloof de Heer van leven. Hij die zijn voet heeft gevoed en zijn bloed is gemagnificeerd. Ik zeg juist en wat is dit voor? Maar ik ben juist door wat Christus heeft gedaan aan het kruis. Amen. Alléluia. Zoals je bent, je moet één ding zeggen. Als werkelijk. En dat je bent solo. Dat je de Heilige Geest hebt op jou. Dan moet je weten dat de Heer jou heeft gerechtvaardigd. Amen. Als je dingen hebt in je hoofd.
Ashima. Hij zal niet blijven. Ashima. Hij zal geen plek hebben in je leven. En in realiteit deze vrouw. Toen deze vrouw, toen ze man aan het vriezen was. En toen zei ze dat ze vervoerd was. Maar wat ze niet wist. God die ging één voor één voorbij aan zodat hij een plek zou kunnen krijgen. Halleluja. Amen. Deze vrouw wist niet dat alle delen waar ze meegingen in haar leven. God die bracht haar op een bepaalde plek. Daarom wil ik ons één ding vertellen. Hetgene wat jij doorheen gaat. En één wat je moet weten. En wat je jezelf moet afvragen. Ben ik werkelijk? Est-ce que je suis réellement enfant de Dieu? Ben ik werkelijk vrijgekocht? Ben ik een kind van God? Maar als ik werkelijk een kind van God ben. Alors, culpabilité. Les La Bible dit, nous qui avons reçu Christ, nous sommes devenus une nouvelle création. Les choses anciennes sont passées. Balobi, voici. Voici. Et ça fait. Voici. Et moi, le bélo, c'est passé maintenant. Voici maintenant. Non pas de lobby. Non pas de lobby. Pas de siko. Voici maintenant. Et c'est l'équipe. Ce qui est le monde qui s'est malade. Mais tout cela est passé. Laat de mensen je oordelen in jouw verleden. Mensen niet veroordelen in jouw verleden. Het was vroeger. Maar vandaag heet het. De Bijbel zegt tegen mij. Omdat ik niet van hem ben geworden. Ik ben een nieuwe schepsel geworden. En alles van vroeger is allemaal voorbij. Laat me nog een keer chockeren. Alles van mijn vader. Van de keten van het bloed. Dat is allemaal voorbij. Amen. En daarom spelen mensen met je. Oh, de keten van de familie is iemand verbroken worden. Oh, ze zijn verloren. Het was die plek nog een beetje over. Ze gaan jullie bevrijdingen doen van delen. Lorsque tu viens à Christ, tu deviens une nouvelle créature. Maintenant, les choses anciennes, maintenant, sont passées. C'est allemaal verleden tijd. Maintenant est passé. Ze hebben die ziekte. Het is nu. Maintenant est passé. Het is nu. Voorbij. Maar nu heet het. Tout est devenu. Alles wordt nouvelle. Nieuw. Continuez, papa. C'est la femme qui Nebsha et Tata. Il y a 4. De vierde. En réalité, mon père est mort. In de realiteit één man. Maar jij identiteit niet bij. Maar kom met twee identiteiten. Maar ben je Nebsha na Tatak? En ze noemen hem Nebsha en Tatak. Wat wil dat zeggen? C'est lui qui a bois. Tu vois, mon père a bois ça moi. Il est les blaf. Azam bois. Een persoon die blaft een hond. Donc moi si on a fini hier. Dus hij heeft een vrouw naar nee. Pourquoi la mine est envoyée? Toen de vierde man kwam. Azala qui bois. Dat was een hond. Voyez bien moi ça là net. Weet wat een hond doet? Allez en ligne. Na besina lo jam. Na tolo ba no, na tolo ba na ebaki. Babel à moi. Een hond die eet. Asandi le lo. Hij geeft vandaag op. Allez on sous lobby. En de volgende dag eet. Tu veux être un bon adorateur. Omdat hij een moeder. Wees geen hond. Die sumo tiga lobby. De zon die morgen. Oh, je peux la dame adorer. Omdat ik aan bid. Voilà, babina sukola maboko. Omdat ik mijn zijn na sukoli. Baba babina sukola makolo. Na sukoli. Tu vas m'en adorer. Tu vas m'en adorer. Aujourd'hui sur la potopoto. Ça c'est le pas un adorateur. Moulou. Een varken. Zo was sukoli. Wanneer je hem vast. Wat zijn plaats aan mijn Hij zet hem op een goede plek. Ook al veel van je liefde. Hij gaat nog terug naar de potten. Het heeft te maken met de identiteit. Un adorateur, c'est lui qui a l'identité de Christ. Hij heeft de identiteit van Christus. Hij kan zich niet goed voelen in de zonde. Jij bent blij in de zonde. Maar alleen maar met een kleine aanbidding kom je vergeving. En je begint te springen. En je gaat naar binnen, naar buiten. En vandaag doe ik zondag. Omdat God mij vergeven. Ik ga vergevenis vragen. En wanneer de vergevenis vraagt, je aanbidt de Heer. En je gaat naar buiten, je gaat weer in de zonde. Ben je een hond of ben je een mens?
Vergeef me, ik ben een profeet. Ik praat niet als een pastor. Alléluia. Halleluja. Nzamba mwasi wana. De God van deze vrouw. Yango mwe mwasi aswaki na En mbali. daarom zeggen die vrouw, ze ging weer naar de mannen. En dan ging hij weer later. En ze dan weer naar de mannen. En het ging weer naar de anderen. Tu veux être une adoratrice. Wil je een ware aanbidder zijn? Tika kimbwana mulimo. Laat de honden spiritueel. Tika kimbwana fina yo. Laat het honden. Oza mwana nzambe. Je bent een kind van God. Ezali kamo identité. Het gaat om identiteit. Ezali kamo yeba nani oyo. Het gaat erom dat je weet wie je Bible bent. lobi. De Bijbel zegt. Bayeko tuna Yesu. Ze kwamen Jezus vragen. Batuni ba disciples. Ze vroegen de discipelen. Babi nous voulons voir Ze Jésus. zeggen wij willen Jezus zien. Balobi. Ze zeiden. Jacques. Ja, en die nam u mee naar Petrus. En ze zeiden, deze mensen willen Jezus zien. Maar breng u dan meteen naar Jezus zodat ze hem zien. Maar hij bracht u naar een andere persoon. En die andere persoon die nam hem. We willen Jezus zien, zeiden die mensen. En hij nam die mensen. En hij nam ze naar Jezus. En ze kwamen bij Christus. En wat ze niet kenden. Zeiden ze, we willen Jezus zien. En Jezus zei, als één vrucht de aarde ingaat. En ik, Jezus die ziet. Hij zegt als één vrucht de grond ingaat. En het bederft niet. Dan zullen er geen andere vrucht naar buiten komen. Maar wanneer één vrucht de grond ingaat en het bederft, dan zullen jullie de helft van vruchten zien. Eén zaad, als het naar binnen gaat en het bederft, dan zullen jullie heel veel zaden zien. Het probleem, wat voor zaad ben je? Hier zegt Jezus. Hij zegt jullie zoeken Jezus. Maar jullie moeten weten op een dat ik, Jezus, ik moet in de aarde, ik moet begraven worden, ik moet bederven, ik moet naar buiten komen. Jezus wil jullie zoeken, jullie zullen Jezus zien. Jullie zullen Jezus zien. Jezus van Jarie. Halleluja. Halleluja. Het gaat om identiteit. Wat is jouw identiteit? Wat heb jij? Een hond. Die gaat elke keer terug. Die gaat terug. Maar degene die de identiteit heeft van een kind van God, wanneer hij heen gaat, dan gaat hij voor altijd. Daarom zegt Paulus. Ik behandel mijn lichaam. En dan wordt de persoon die kan zitten. Papa, continue là. Yasuka. C'est des séraphins. Brûler leurs enfants dans le feu à l'honneur d'Adramalek et d'Anamelek. Soumana yo papa, vana na yo, merci. De Bijbel zegt. De vijfde man. De vijfde man. En dat is een God van de Amalekieten. Weet je wat voor God het is? Het is een God van destruction. Dat is een God van vernietiging. En dat is een man van vernietiging. Als hij komt in je leven, dan moet hij vernietigen. Vandaag hier ook aan het bidden was. God zei tegen mij, je zal spreken. Ik moet spreken. Ik wil tegen de mannen van God zeggen. Le temps est arrivé. De tijd is aangekomen. Dat in deze stad. En de doel van deze conferentie. Zoals we zitten met Pastor Sami. We hebben hem gevraagd. De Heer heeft jou deze gedachte gegeven. Maar wat wil jij bereiken? Hij zei niet tegen mij kolom de la vérité. Maar hij heeft gezegd Nederland. Nederland die moet bijdelen aan iets. En God heeft tegen mij gezegd dat de mannen van God. Wij moeten stoppen onszelf te vernietigen. Le son de Dieu. Ça va t'écouter quoi? Wat kost het je? Als je mij vernietigt, wat gaat het jou kosten? Als je slecht over mij praat, denk je dat je zelf denk je dat er heel veel dingen komen en ze er komen, maar alleen maar stop om elkaar te vernietigen. God heeft gezegd dat in deze stad, als we de glorie van God willen zien, als we de hand van God willen zien, als we willen dat we aan onze buiken vader aanbidders komen, dan moeten wij zelf de vader aanbidders zijn. Stop om vals te zijn. Stop om hypocriet te zijn. Et Dieu ne m'a pas parlé seulement pour les hommes de Dieu, mais pour les enfants de Dieu aussi. Tu es la première personne à critiquer. Tu es la première personne à nous commenter. Et vous allez nous connaître. En wat gaat het jou vinden? Chamato brasete. Ibrondo saka. Maribo sete. Écoutez combien. Wat gaat het jou kosten? T'as besoin de détruire les connaissances. Wanneer je naaste vernietigt. Malheureusement,
pas sa identité même soit congolais de soi. En is het identiteit wat wij Congolees hebben aangenomen. On dirait ceux qui m'ont appelé dans ma mati. Is het alsof een persoon naast mij gaat? Is het alsof hij alles van mij meeneemt? Oh ja, Die van hem is van hem. Attends, la tienne est là. Hij zal nooit hetzelfde gelaten hebben. En ook al vast in 1000 jaar. En daarom moet voor God hier gegeven. Ik heb tegen Van Gonis gezegd. Hij heeft de genade van de onderwijzer. Ook al vast ik hem. Die Heer gaat mij niet toelaten. Maar de genade wat is op jouw leven, is niet op mijn leven. Pourquoi détruire ton frère? Waarom je naaste vernietigen? Pourquoi détruire celui qui est à côté de toi? Waarom degene vernietigen is? Om wat te vinden. Alléluia. Halleluja. Alléluia. De Bijbel zegt deze vrouw. Cinquième homme. De vijfde man. C'est l'homme de la destruction. Het was de man van de vernietiging. Hij zoekt niet naar de goede. Hij moet elke keer verwoesten. Als ze niet verwoest, dan is zijn hart niet goed. Ça te fait quoi à l'église? Wat doet het voor jou als je naar de kerk bent? Je wilt naar de kerk vernietigd wordt. Ça te fait quoi? Wat doet dit jou? En dat je wil dat deze zaal op een dag wordt gesloten. Wat ga je vinden eruit? Cette salle bénit les enfants de Dieu dans ce pays. Deze zaal zegen de kinderen van God. Deze salle bénit les églises de Dieu dans ce pays. Deze zaal die zegen de kinderen van God. Zin jij ermee als deze zaal sluiten? Waarom deze jaloezie? Cet homme n'est pas devenu millionnaire à cause de cette salle. Deze man die wordt geen miljonair door deze zaal. Répands-toi. Bekeer jezelf. Amen. Répands-toi. Bekeer jezelf. Dieu. God. Est un Dieu bon. Is een goede God. Est un Dieu amour. Hij is een God vol met liefde. Est un Dieu. Hij is een God. De Bijbel zegt. Hij zelf. Hij is zichzelf klein gemaakt. Op ons niveau van mensen. Zodat we één niveau worden. Zodat die niveau ons kan meenemen. Zodat hij het kan verdragen. Zodat wij rust kunnen behouden. Maar wat doet het jou? Als God zelf niet kan vernietigen. De Bijbel zegt, ze hadden een vrouw vastgenomen. Met een man. Ze namen die vrouw bij Jezus. En die zei, deze vrouw die we hebben vastgehouden. Met mannen. In onze wet, deze vrouw moet gestenigd worden. En Jezus die zat laag. Hij was aan het schrijven. Ik weet niet wat hij schreef. Maar toen hij zei, hij heeft zijn hoofd omhoog. En hij zegt, ieder die weet dat hij geen zonde heeft begaan, stenig deze vrouw met de steen. De Bijbel zegt, hij ging door met schrijven. De Bijbel zegt, toen hij zijn hoofd omhoog deed, iedereen deze vrouw kon beschuldigen. Eén voor één liepen ze naar achteren. Ik vroeg mezelf een vraag. Toen hij liep met de discipelen, misschien waren ze perfect. Dus deze discipelen die moesten deze vrouw stenigen. Maar zelfde discipelen die hadden deze vrouw niet gestenigen. En ik begreep het. En de discipelen zouden niet perfect waren. Dus jij zoekt mensen. En jij begint je naast te vernietigen. Wie zegt dat jij perfect bent? Wie zegt dat jij geen fout doet? De Bijbel verklaart. Wij wandelen. En wij brancheren op een manier of een andere manier. We wandelen. We vallen op die manier of op die andere manier. Jij ziet alleen maar mijn manier te vallen. Maar hou eens weg de balk uit je oog. Wat denken jullie? Wanneer ik naar andere personen kritiseer, die is blij dat het geval is. Maar de duivel die is verblijd. Jezus zegt, alles wat je mij hebt gegeven, ik heb niet eens één kwijtgeraakt. Hij zegt, ook al heb ik één kwijtgeraakt. Ik zal die 99 laten en ik ga die één volgen. Je bent de eerste persoon om aan te kijken. Je denkt dat ik pleuren en Seigneur, want de Heer kan ook bidden voor die persoon die gevallen is. Halleluja.
Toen Jezus opstond. C'était la seule personne. Het was de enige persoon Die die er geen zonde had begaan. De Bijbel zegt, ze hadden gezocht naar iets om deze vrouw te beschuldigen. Ze hadden niks gevonden. En dan zeiden ze van, oh, ze is een kind van God. Om alleen maar haar te beschuldigen. Ze hadden alle fouten gezocht en wat niks gedaan. Maar de persoon die deze vrouw moest stenigen. Hij zei, ik hou veel van jou. Ik wil dat onze relatie. Ik wil dat jouw hart. Ik wil dat jouw hart beleid wordt. Ik ga je niet veroordelen. Ik ga je niet stenigen zoals ik het moet doen. Maar ik zeg er één ding tegen jou. Ga en wees geen hond. Ga en zondig niet meer. Amen. Om te concluderen. De Bijbel zegt. Jezus zegt tegen deze vrouw. Je hebt werkelijk gesproken. Je had er 5. En de 6e die je nu hebt. Is niet eens voor jou. En de 6e wordt niet genoemd in de Bijbel. Halleluja. Ze hebben er 5. Ze hebben er 5. Maar de 6e is niet geteld. Halleluja. Amen. Maar wat mij verbaast. Ze gingen uit het huwelijk. Ze gingen uit het mannelijk. En opeens is deze vrouw. Ik herken dat jij de Messias bent. Ik herken dat jij een profeet bent. Maar jullie hebben gezegd dat wij de Heer zullen aanbidden. Maar even over man en vrouw en nu praat je over aanbidding. En in realiteit in deze tekst het probleem voorstellen over aanbidding. Maar om gehandeld te worden, we moeten even zoeken naar boven. Want we kunnen eigenlijk naar aanbidding. Maar waar horen deze vrouw zegt? Ze zegt wij onze voorouders, die hebben hier aanbidding. En is van jullie boven onze vader Jacob, die boven deze put heeft gezeten. Wat die 6e man, die deze vrouw, toen ze daar kwam, ze kwam om te aanbidden. Maar aanbidding voor haar, het was een cultuur. Coutume. Gewoonte. Dat was de 6e man. En dat is een probleem die we hebben in de kerk. Mensen komen naar de kerk. Alleen maar gewoonlijk, dagelijks leven. Als gewoonlijk. Die komt erin om te komen. Die weet niet waarom die komt. Die weet niet wat die komt doen. Halleluja. Halleluja. Deze vrouw was aan het aanbidden. Maar gewoonlijk. Met haar 5 mannen. En de 6e die ze had. En God die moest die verbreken. De aanbidding is niet iets wat gewoonlijk is. De aanbidding is niet een plek, alleen maar één plek. De aanbidding is niet alleen maar een locatie. Maar de aanbidding is een leven. Ik leef. Ik adem. En ik adem het in. Ik adem het uit. En ik adem het in. Aanbidding is een levensstijl. Elke dag dat ik leef aanbidding. Wat ik doe, ik aanbid God. Ook als we vandaag zeggen, laten we aanbidden in de kerk. Iedereen gaat knielen. Iedereen begint te bidden. En de muziek moet zacht zijn. En dat noemen wij aanbidding. Dat is geen aanbidding. Aanbidding is een levensstijl. Wanneer ik focus op God. Wanneer ik praat, ik aanbid God. Wanneer ik eet, ik aanbid God. Wanneer ik ben in de kerk, ik aanbid God. Alles wat ik doe, ik doe het in aanbidding. Ik ben inspiratie. En alle inspiratie. Ik ben is aanbidding. Et Dieu m'a dit, God zegt, de harten van vele mensen hebben ze gemaakt. Aanbidding als iets gewoonlijk. Maar wat God wil vandaag, onze harten moeten reëel terugkeren naar Hem. En naar het leven van de aanbidding. Het moet een levensstijl, een complete levensstijl zijn. Alléluia. Halleluja. Les vrais adorateurs que le Père recherche. De ware aanbidder die de Vader zoekt. Ce sont des adorateurs. Het zijn de aanbidders. Het zijn leven. Devient une adoration. Wordt een aanbidding. Pastor Sammy zei zondag. Le témoignage de Christ. De getuigenis van Christus. C'est l'esprit de la prophétie. En de geest van de profetie. C'est ça l'adoration. Dat is de aanbidding. Lorsque ta vie wanneer jouw leven commence à refléter. Begint te reflecteren. Commence à manifester. Begint te manifesteren. Dat de realiteit van Christus in jouw leven. Dat is een ware aanbidder. Het is niet mensen die blij zijn met jou. Mensen die jou zien. Mensen kunnen met jou blij zijn. Hoe ze willen. Maar is God ook akkoord met dat? En daarom de pastor Sammy zei. De getuigenis van Christus. C'est
l'esprit de prophétie. Het is de geest van de profetie. Continuer à insister. En hij gaat door om Mais erop c'est te le hameren. va saisir ça qui te. En er waren bepaalde mensen die dat niet hadden genomen. Dans ce moment, pasteur, je continue à insister. En de pastor ging door. Mais ça va, mais pasteur, le système va tout. En ik dacht mezelf, waarom blijft hij erop hameren? En op die moment daar, dat ik de geest van God zag. En boven jou kwam. Et Dieu m'a dit, En God zei, il va affecter hij zal effecteren l'onction prophétique dans ta vie. de profetische zalving in jouw leven. Papa Joshua, il y a des choses en confusion dans le ministère. Ik weet niet of jij een confusie hebt in de bediening, maar ik geloof in jouw bediening. Mais si mon ministère, Maar achter jouw bediening je vois encore un autre manteau. zie ik een andere mantel. C'est un manteau prophétique. Het is een profetische mantel. Opérer quand le ministère évangélique. Je gaat niet alleen maar opereren in de evangelische Mais bediening, opérer aussi dans le ministère prophétique. maar je gaat ook opereren in de profetische bediening. Et Dieu me dit En God zegt tegen mij, qu'il confirmera cela. bevestig dat daar, Convenable. op de juiste tijd. Il va te voir au monde. Mensen zullen zien, Il y a son homme nous werkelijk uit jouw mond, Combien de temps va utiliser? hoe God het zal gebruiken. Pasteur Jean, Dat is Jerry. on peut n'apprendre à passer n'importe évangéliste Yoshua soto on dit. Afin que Nzambe Zodat God a affecté le ministère. zijn bediening effect maakt, effectief. Et Dieu me dit, God zegt tegen mij, dans le ministère, on a pasteur Jari. in jouw bediening, pastor Jerry, Nous avons deux choses. er zijn twee handelingen, twee dingen. Oh yo, je ne sais pas saisir en église. Als mensen dat kunnen grijpen in jouw kerk, Bah, évoluer malin. zullen mensen goed gaan. Dans le ministère, Dieu t'a donné des choses. De Heer heeft jou twee dingen gegeven. Première chose, Het eerste, on a la grâce moko. je hebt een genade, Rose un homme millionnaire. je hoeft geen miljonair te zijn. Mais dans ma bouche, non. Maar in je handen Rose plus un millionnaire. kan jij miljonairs produceren. De Heer heeft jou de zalving gegeven voor geld. Je vais prier pour la montre. Als je bidt voor een persoon, Nzambe a affecté vie wana. gaat die persoon even die persoon effecteren. Om de genade En na bij jou maboko te na zetten en in je hand. Okobimisa batambo. Dan kan je mensen Même ceux qui uitlaten ba komen mona met yo geld. kozala mbongo te. Ook als die mensen dat jij Deuxième niet chose, hebt. nzambe abisinga En tala het ministère. tweede wat hij heeft gezet in jouw Eza bediening. ngolo guérison. Het is de genade van genezing in jouw leven. Et Dieu me dit En God zegt tegen mij, que bato oyo deze mensen, baonima ministère na yo. die zullen jouw bediening Bakwana geloven. nzambe adepose Die na zullen vie. geloven wat de Heer op jouw leven heeft Quelle que gezet. soit maladie. Wat voor ziekte dan ook. Elo moko c'est impossible. Er is één ding, niks wat Eza onmogelijk caractéristique is. mi balé. Er zijn Oh twee nzambe abisinga karakters. depose na ministère. Want hij heeft gezet in jouw bediening. Qu'on néglige yango te. Et c'est vrai aussi. Amen. Dat geeft niet. Pour conclure, Bibelobi, Om een conclusie te hebben, de Bijbel zegt, toen deze vrouw de gewoonte had gelaten, had alle goden gelaten. c'est alors, Al dus, Bibelobi, de Bijbel zegt, avec Christ a déposé. ze hadden de emmer genomen, ze hadden het naar beneden gehaald. In de realiteit had ze niet de emmer naar beneden gezet, maar ze hadden het gebroken. En réalité, In de realiteit a déposé Christ. had ze niet de emmer genomen, maar ze had het verbrijzeld. Elle était tellement choquée. Ze was zo gechoqueerd. T'as la chose coûtée na nzambe. Als je God tegenkomt, jouw leven kan niet hetzelfde blijven. So coûtée na nzambe. Als je God tegenkomt, jouw leven kan niet Et hetzelfde c'est nous ça blijven. l'a vraiment choqué. Je moet echt gechoqueerd zijn. Moi ça l'a dit tellement choqué. Deze vrouw was zo gechoqueerd A panzini. dat ze de emmer had verbrijzeld. Seigneur, je prie que la grâce prophétique soit activée. Que l'onction prophétique descende sur la vie de cette sœur. As elle affecté l'onction prophétique maintenant. Oyemba sunengo oyemba te. Oyemba sunengo oyemba te. Zamba zokotso na une dimension prophétique. Le temps est arrivé siko. Obano yoka ba son. Obano yoka lo yembo. Et obano ko interpréter. Lorsque la grâce de Dieu descend sur ta vie. Lorsque la grâce de Dieu t'affecte maintenant. Et que l'onction prophétique descende. Reçois cela. Malibo sabrene, ibrondo seke marati, masobreya mosatema, irabashotoma. Déposer Christ Panzani. En de emmer die werd C'est gebroken. alors, Al dus, Bibelobi, de Bijbel zegt, Akimi, ze ging il rennen. est allé parler de En Christ. ze ging spreken over Christus. Lorsqu'un adorateur, Wanneer een aanbidder oh mon témoigné,
Die zijn hart. Die wordt getrokken door God. En wanneer zijn hart gehecht is aan God, zijn mond kan niet rustig blijven. Daar waar ze is, moet ze praten over Christus. Maar jij praat niet over Jezus. En jouw mond is zwaar om te praten over Jezus. Het is omdat je nog niet een ware aanbidder bent. En omdat je nog niet een ware aanbidster bent. En daarom choqueert het je. Wanneer je ziet andere mensen slapen op de grond zijn. Wanneer je ziet dat de persoon. En wanneer een persoon meteen activeert, reageert in de kerk. Het choqueert jou. Want die hart, dat heb jij niet. Alléluia. Amen. Als er zijn de offer die jij hebt gelegd, dat is wat de Heer aan het oogsten is voor jou. Mensen willen maar pastor Sammy heeft dit, pastor Sammy heeft dit. Maar ze kennen jouw wandel niet. En dat je offers hebt neergelegd voor God. Je hebt zelfs gegeven hetgene wat jij denkt. Van als ik het geef, dan heb ik niks meer. Maar van een verre van God heb je het gegeven. Zelfs in de kerk. Zelfs in de kerk zijn bepaalde dingen die oplossing hebben gekregen. Je hebt zelfs ook een geheim geofferd. En vandaag, die God daar, hij zal oogsten. Dus de persoon die jouw bediening zal strijden. En die moet voorzichtig zijn op zijn hoofd. Tot jullie met bonne laten. Kan je 4 stappen maken? Zongens naar Pamok. Ga terug met 1 stap. Pamok. 1 stap. 4. Zongens naar 1. Ga terug naar 1. Pamok is er 3. En het maakt 3. 3. 4. 4. Na kati interval wana. En tussenin. Âge à 30 ans. Tussen de 30 jaar. Âge à 40 ans. En 40 jaar. Il y a quelque chose qui s'est passé dans la vie na yo. Er is iets wat gebeurd is in jouw leven. Over het sport. Eloko wana En dat. Het kon jouw leven verwoesten. c'était choc. Het was een shock. Mais Dieu Maar God a permis. heeft toegelaten om jou eruit te halen. Want hij had jouw hart nodig. Et Dieu me dit de te dire. En God zegt tegen mij om tegen jou te zeggen. Jouw hechting aan God. Dat jij gehecht bent aan God. Het gaat je niet naar beneden halen. Het gaat je niet veranderen. Ook al wat mensen zien of zeggen voor jou. Behoud je identiteit. Behoud je als een kind van God. Wees werkelijk sincere met God. Hecht je aan God. En die God daar, die gaat je niet eens één dag laten. Hij gaat je niet in schaamte brengen. Als God heeft toegelaten dat die schaamte jouw leven niet heeft verwoest. Hij wist dat op een dag dat hij je nodig zou hebben. Via jou. De mensen met wie je had gesport. God wil dat jij gaat evangeliseren. En hij daarom je hart, die moet gehecht zijn. En wanneer je hart gehecht is aan God. God die zal nu willen dat jij zelf als die vrouw, dat je je emmer neerlaat. En dat je die mensen gaat roepen. Ik had gesport, ik had sterk, maar ik had een shock. Maar de Heer heeft mij uit die shock gehaald. En zodat hij van me hield. En die God houdt ook van jullie. En hij wilt jullie. En zo spreekt de Heer. Ce frère va servir le Seigneur. Deze broeder gaat de Heer dienen. Et pasteur j'arrête ça le bâtiment. Mais il y a quelque chose. Maar er is iets On s'en maintenant avec ça. wat God wil dat ik tegen je zeg. Maintenant il ne pas papa. Pasteur ça me sert. Dat is zijn alsjeblieft.
Continuez à chanter pour adoration. Comme l'Esprit va vous guider, afin que Dieu affecte les adorateurs. Wanneer de Geest u zal leiden, zodat God de aanbidders. God wilde vanavond dat je de schuldgevoel weghoudt uit je hart. Er zijn heel veel mensen hier op deze plek. Ze hebben soms schuldgevoel om hetgene wat ze hebben gedaan. Maar ze hebben het al gelaten. Maar God, hij wil tegen jou zeggen dat elke keer wat opkomt, wat mensen elke keer herhalen, het is dezelfde manier waarop hij je ziet. Hij wil dat ik tegen jou zeg, hij is degene die van je houdt. Zijn liefde in jouw leven is zo groot. Hij wil dat je die schuldgevoel hebt. Hij is al lang voor.
jouw prioriteit. Kom eens even prioriteit naar jou. Maak voor hem jouw prioriteit. Alors, wat is nou mooi Siwana? En tegen deze vrouw gezegd, Toch jij die moet naar wat zijn op mij. als je 20% van jouw water vroeg, Nee, joh, dan naar wat zijn op mij. dan zal jij die vader niet vragen. Voor mij jij niet naar de pet van Maar de jou. vader die hij je zal geven. Is dat maar jou, als je naar me Het is een vader die nooit opgaat. Is dat maar jou, wat ik aan het En doen. het is een vader die voor eeuwigheid blijft. Wie is het dollar? Die God daar. Dat ben ik als op een wauw. Die Heer wil die vader horen hier. Op een wauw. Hij wil die vader horen hier. En hij wacht van jou tot je hart en hoofd aan zijn zelf. Hij wil dat je werkelijk voor hem heeft. Hij wil die afgoden weghalen. Et Dieu m'a fait couler l'eau. En die Heer zal die vader laten storen. Lobela, lobela hier. Lokati muziek, lobela hier. We stoppen met muziek. Lobela hier, lobela hier. Begin te spreken. Maar hier, niveau dans la 17. Il y a une forte onction. Een sterke zalving. Want de Heer zal laten neerdalen op jullie. Nous parlons de l'adoration. We praten voor aanbidding. Nous sommes adorateurs. Jullie zijn aanbidders. Jullie zijn aanbidders. Et quand il y a des affectés. En hij wil het effecteren. Hij wil het effectief maken. Lobela hier, lobela hier. Begin te spreken met hem. Lobela hier, lobela hier. Begin te spreken. Lobela hier, lobela hier. Begin te spreken. Lobela hier, lobela hier. Begin te spreken. Lobela hier. Begin te spreken. Alors, ça va monter, manayo. Begin je hart uit te storten. Mabro. Mabro. Malebra shoto masu. Ibra soto malebra. Lobra shoto masabra. Eta brakate masobra. Libato brokata malebra. Yote brasa baba. Rebo shata baba. Là qui brise pour restaurer la vraie adoration éternelle à Dieu. Hey, masobraye. Merci, oh Sobra Père. shete. Merci, oh Jésus. Merci, Messie, Christ, le roi de Yoka Dieu. sima, yoka. Oh Tovandi Père, kimi. tu es le roi de gloire. Tovandi kimi. Zit er allemaal rustig. Éternel Dieu. Misa soka fuma. Yoka mama. Onze ogen zijn gesloten. Yesu albaye na mwasi oyo. Jezus tegen deze vrouw. So yeba yimta osingo mai. Als je wist de persoon die om water Le yoni vroeg, ngako singa mai. dan zou jij degene zijn die Pe water dezo vroeg. frais. En je zou fris Yango te maken. ngai kita mutema. En het zal neerdalen op je hart. E oyoka suposa mai. En dan zou je nooit meer dorstig zijn. Esito soni na nzambe. We hebben al gesproken met God. Sikoto tika mai ya nzambe kita. Laten we nu de levende water Yango yoka ndako uitvloeien. kilo na nzoto no. Jij die zwaarte voelt in je Kala tozo lichaam. bando yoka kimia moko. Je gaat nu op een bepaalde moment ga je rust. Er is een rust. Er is een wind van rust. Pandake bayebi baoyemba Elia. Wanneer de zingers, de zangers zingen Elia. Yoko yemba te. Jij gaat niet zingen. Zalaka disposé. Wees gewoon voorbereid. Etika nzambe. Wees gereed en Asoba mai. laat God het levende water uit. Dieu est dans ces lieux. Hij is op deze plek. Et naomona combien ba ange na ye ba entouré En salle ik oyo. zie de engelen omsingelen deze Baza zaal. prêt ya kosopa mai Ze wa. zijn staat om deze water te laten Na yebi te uitspoelen. problème no yaki nango Ik kilo weet niet no welk zalaki nango. probleem, wat voor zwaarte jij had. Men nzambe alinga libéré. Maar de Heer wil jou bevrijden. J'attendais jusqu'à ce que Oh, la gloire de Dieu est là. Elia, La gloire de Dieu est là. Elia, La gloire de Dieu est là. La gloire de Dieu est là. La gloire de Dieu est là. Elia, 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 Elia. Sabro, sabra, yema, sobranda. J'attendais jusqu'à ce que Sobra, descende. sobra, sabra, yema, sote. J'attendais Oh, jusqu'à ce que jusqu'à ce que. descende. Oh, Elia, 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 Elia.
frappé. Zara si vous prêt. Zara prêt. Zara prêt. Zara prêt. Namona malade des autres qui m'assicot. Namona malade des autres qui m'assicot. Namona pas problème des autres qui m'assicot. Namona pas de bague qui m'assicot. Namona comment ça qui complexe. Mais il va comme dire des autres qui m'assicot. Oui, c'est la main de Dieu qui te touche. Oui, c'est la main de Dieu qui te touche. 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 Sobra, mato, lebro, chete, mabrase, lote braka yobo sabra, malabro chete malama. Il y a une paix intérieure que Dieu dépose. Il y a une paix intérieure que Dieu dépose. Il dit, je m'en vais, je vous donne ma paix. Pas comme le monde ne vous la donne. Que votre cœur ne se trouve pas. Montez ma nous à sous-troublé. Montez ma nom les à sous-troublé. Que le cœur de l'adorateur est toi qui s'agisse. Merci Jésus, merci. Père, merci. Seigneur, merci. Merci pour l'accomplissement de ta parole. Merci d'avoir traité nos cœurs. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Je sens dans mon cœur. Ik voel op mijn hart dat ik jou iets moet geven. en En ik weet niet wat. Maar laat toch mijn God jou dat geven. Wat de nut is van jouw leven. Zodat jouw bediening verandert. Zodat jouw bediening verandert. Vol Ga comme l'aigle. zoals een arend. Que personne n'arrête ton parcours. En dat niemand stopt jou weg. Et laisse-toi. En laat jij. Laisse-toi conduire Laat jezelf leiden par le vent. door de wind. Comme l'aigle Zoals een arend se laisse conduire par le vent. zichzelf laat leiden door Pour de aller wind. loin. Om ver te gaan. Pour atteindre son but. Om zijn doel te Shoma bereiken. sebra. Shoma lobro kotomase. Que ce que Dieu veut déposer sur ta vie, que le Seigneur dépose cela. Oh, ton ministère ira encore loin. On parlera encore de toi dans le monde. On parlera encore de toi. Il y a une femme que Dieu a oint. Il y a une femme que Dieu a déposé l'onction afin d'affecter le monde. Nano tambolite, o tambola lisusu. Nano bimite, o bima lisusu. Que Dieu dépose cette grâce sur ta vie maintenant. Rabro, Shatama Ebrasaba. Lobra Sema Yobre Sheke. Labro Sata Mabro. Tikanzama Pakola. Amen, amen, amen. Amen, amen. On acclame encore les seigneurs.